De start is cruciaal, zei Marco Postma vooral. Als wij een vlugge goal maken, is een grote oorwinning mogelijk. Een voorzienende blik, zou die blikken. Maar al na goed 2 minuten leidt de puck in het net. Troch Tony Demeline. En de Flyers dender je terug. 2-0 troch Marco Postma. De assists binnen fantastisch. Adam Bezak en Werstiert Postma de plak. 3-0. Geleen liek het lamslijn, maar bij een man meer komen de Limburgers waarom. Het wordt 3-1. Tellen van de eind van de eerste periode deelt Adam Bezak likwijls weer een gevoelige tik uit. 4-1. En zelfs maar eenmaal minder oerklossen de vensters geleen. Ronald Wurm deelt een mokerslag uit en zet de vensters binnen de minuut op 5-1. En weer toont Bezak zijn klasse. De Slovaak vindt en Sigrid Postma en de fans weten het dan al. Hier wordt historisch kreun. Want het is al 33 jaar lang dat doet iets de Veenstra Flyers een beker 2 keer op Riegen wisten te winnen. Ook voor Kevin Nijland is dit een speciaal duel. Hij scoort de zoon in, maar belangrijker, hij had nou liegevolle bekers als Omke Marcel en zelfs in je meer als Heid Gert. Het laatste woord is onder de absolute uitblinker Marco Postma. De 33-jarige aanvaller zet met zijn 4e treffer de eindstand op het boord. De eerste back-to-back, oftewel titelprolongatie, is een feit. Een hele sterke teamprestatie onder leiding van een bescheiden maar tige Grutske coach, Mike Nason.